Nou, Monique. Ja. Wat zie je er prachtig uit. Of de wilde beesten. Kom uit je zwembad. Rest op bouwen. En nou ja, qua beweging zijn we ook een beetje verkeerd. Welkom in de gezellige schuur bij Alpaca Wild in Koewacht. En voor mij zit Sharda Schakelaar. Ik weet niet waar ik over moet beginnen. Is het nou het WAK, het Kunst-Crea Weekend of het Kunstweekend Kloosterzande? Nou, heel makkelijk. Om een lang verhaal kort te maken. We zijn ontstaan uit het WAK. Het weekend voor de amateurkunst. Weekend amateurkunst. Dat is in 2008 ontstaan. De toenmalige stichting Welzijn Hulst, nu Hulst voor elkaar, met 11 straten, die kwam bij mij van, god, is dat iets voor Kloosterzande en omstreken? Nou ja, ik was er wel enthousiast. Ik ben geen kunstenaar. Maar, Nou ja, ik denk, nou, wat gaan we zien? Organiseren, dat wil ik wel best doen. Maar ja, in mijn eentje, dat gaat natuurlijk ook niet lukken. Dus ik had al heel snel een kunstenaar. De voormalige huisarts Wim de Burg van de Groenendijk in Kloosterzande. En ik sloeg de spijker op zijn kop. Want Wim die zat op de zogenaamde Groenendijkse school. Dat is een kunstschool van de Groenendijk in Kloosterzande. Met 6, 7, ik denk wel 7 kunstenaars, amateurkunstenaars. Oké, dus daar heb je gelijk al Ja. een aantal deelnemers. Ja, die had ik gelijk. Dat duurde nog niet te lang. En Wim was ook heel enthousiast, ja. Maar ja, nou de locaties nog, hè? Ja, waar deden jullie dat dan in het begin? Nou, we waren zomaar nog een beetje aan het steggelen met elkaar. Wat gaan we dat doen? Ja, Wim zei, ik ken bij mij thuis, of Ja, dat en dat. Je kan maar- ook, je kent ook die kunstroutes. Dat je zegt, Ja. van, we gaan bij mensen thuis kijken naar wat ze hebben hangen, staan. Nou ja, goed, dat was bij Wim die woonde toen al in de Kloosterstraat. Die keek recht op het pittoreske kerkje. Hof de Zande. Het Hof de Zande kerkje. Hij zei, Ja, dat is zou- wel een hele mooie locatie Ja, natuurlijk. en dat was natuurlijk, dus wij kijken wie is dat bestuurslid en we vonden daar wel gelijk de goede persoon, Cor Krans toen in de tijd. Nu heet het KIK, maar toen was het KIK bestond toen wel net niet, dat weet ik ook niet. En dan Cor Krans was dol enthousiast van ja, op een kerk in de pits te brengen, op deze manier, ja, geweldig. Ja, ik vind ook buiten het kerkje ziet het natuurlijk ook geweldig Met de uit. kloostertuinen onder andere, Ja. ja. Dus ja, zodoende hadden we gelijk al 1 locatie. Maar de aanmeldingen stroomden toch weer snel binnen. Dus ja, wat nu? De voormalige Hotel van Leuven was hartstikke bereid om zijn nieuwe zaal, zijn hele nieuwe zaal, tentoon te stellen daarvoor. Dus ja, ook dat was weer een Ideaal, binnen, droog. Ja, droog. Ja. En dan, zodoende zijn we verder gaan kijken welke horeca mensen er nog mee kunnen doen. Welke horeca. En inderdaad, de Kastanje, die deed ook gelijk mee met zijn zaal. Oh, maar dan heb je al een paar locaties. Wel Ja. leuk, want dan heb je ook eigenlijk een wandeling door Ja, klopt. Kloosterzande. precies. Ja, en dan ook op een moment Tommy's. De zaal van Tommy's, die deed ook mee. Nou, we hadden het ringetje was compleet rond. Het was een wandelingetje van 800 meter. En een rondje Kloosterzande. Nee, dat was gewoon een rondje Hof de Zandeplein. Heel wat het een rondje rond. Ja, Ja. Of te zijn de tuinen, nee, Ja. de Freulentuinen. Dus en de mensen konden ook buiten staan natuurlijk en heel de mikmak, ja. En we gingen dan ook bij Stokman tenten huren. Ja. En dan, Maar als je praat in het verleden, je gaat dus niet meer naar die Hof de Zandekerk toe. nee, dat is natuurlijk, er was natuurlijk veel meer als alleen Hof de Zandekerk. Het werd te klein voor alles in te stampen, dat ging niet. Want hoeveel deelnemers hebben jullie dan nu? Vorig jaar zaten we op 50 deelnemers, plus minus 50, dat is een beetje verdeeld over Is 2 heel dagen. Kloosterzande dan zo kunstzinnig? Nee, Want 50 ze deelnemers. Ze komen niet alleen van Klooster. Oh, nee, kijk. ze komen van andere kernen ook. En uit België komen ze. Oh, dus het Kunst-Crea Weekend is in Kloosterzande, maar het zijn niet alleen Kloosterzandense... Glorianen. Glorianen. Dat is niet alleen met carnaval zo. Nee. Het zijn niet alleen de Glorianen Nee, die... nee hoor, maar kunstzinnig ze zijn. komen van ver. Ja. En ook van dichtbij, uiteraard. Dus ja. En dat is natuurlijk zaterdag en zondag. Ja. Mensen die mee willen doen, moeten die 2 dagen per se meedoen? Of Nee, kan joh. ook 1 dag? Nee, joh. Wat dat betreft zijn we er soepel in. En ook iedereen kent niet 1 dag of 2 dagen.
Dus ja, dat één dag is ook, daar zijn wij ook al blij van. En we hebben dan de kramen van Stokman. Van 4 meter bij 120 centimeter. Dus je weet ongeveer 4 meter de ruimte heb je. Ja, maar er zijn ook kunstenaars, die hebben twee van die tafels nodig. Ja, 2. Hey, dat is geweldig natuurlijk. Ja, dat vult lekker op. Maar er zijn ook kunstenaars, onder andere de sieraden, die hebben minder, die kunnen met z'n tweeën, ook weer met z'n tweeën op een kraam. Dus, ja. Dus dan kan je aangeven hoeveel meter heb je nodig voor jou. Ja. Ja, niet alleen kunst, want het woordje crea is er ook bij gekomen. Ja, dat klopt, want uiteindelijk, als je verder gaat denken, de creatieve vorming in Hulst, die geeft kunstlessen. Maar de naam creatief komt er al in voor. Dus waarom niet andere creatief erbij betrekken? Dat kan ook heel kunstzinnig zijn. Dat kan, over sieraden, dat kan creatief zijn, omdat je... Maar het kan ook kunst zijn. En dan hebben we ook mensen, daar hebben we ook enkele creatievelingen in de regio, die maken ook kaartjes. Verjaardagskaarten, rouwkaarten, dat meer maken. Die gaan ook de buren af en de kermissen af. Ja, want het is ook, het is niet alleen kijken naar hun creaties, je kan er ook wat kopen. Ja, zeker te weten. En daar is het ook voor te doen. We zeggen ook altijd tegen de deelnemers, het is niet alleen maar tentoonstellen, niet alleen maar exposeren, maar proberen ook te verkopen. Maar we adviseren ook wel de prijs duidelijk te presenteren aan de bezoekers. Niet aan de achterkant, maar doet het van voren. Ja. Dat het goed zichtbaar is. En inderdaad, dat lukt. Die doet het goed. 12, 13 september is het dit jaar. Zitten jullie al vol of kunnen mensen die zeggen, ik durf het eigenlijk wel aan? Vol is een groot woord natuurlijk, maar dat is, wij hopen nog op meer kunstenaars. En dat hoeven niet alleen amateurs zijn, maar ook semi-beroep zijn. Ja, want sommige mensen timmeren tegenwoordig behoorlijk aan de weg natuurlijk. Ja, dat is ongelooflijk. Ik vind het zo knap. Ja, je bent zelf geen kunstenaar, maar ik zie wel dat je geniet van. Ja, nu al het voorgenieten is al begonnen. Ja, ik vind het zo knap, de glasarts, de glaskunst en de textielkunst, de textielart. Dus je bent ieder jaar weer verrast wat er weer komt. Onvoorstelbaar is dat gewoon. En hoe mensen dat voor elkaar krijgen, ik zou dat geduld niet voor hebben, echt niet. Nee. Maar ja, ik vind het mooi dat ze het doen. Ja. En jullie hebben de Hof te Zander kerk is te klein en alle horeca en een mooie nieuwe locatie. Ja, de Hontenissehal. En daar kunnen die 50 deelnemers goed in? Ja, daar kunnen ze makkelijk. We kunnen nog uitbreiden, maar dat is een enorme hal. Het is een officiële wedstrijdhal, dus ja, daar kunnen er veel meer in natuurlijk. Maar dat is eigenlijk wel een klein beetje gekomen. De corona heeft natuurlijk een beetje roet in het eten gegooid. Bij veel organisaties, niet alleen de kunst of wat dan ook, maar bij veel kleine organisaties. Daarnaast, je bent afhankelijk van het weer. Mensen stonden ook in de kloostertuinen van het Hof te Zanderkerkje. Stonden ze buiten. Het is natuurlijk wel fijn als je met je foto's of in ieder geval papieren binnen staat. Ja. En ook, wat ook heel fijn is, ze kunnen blijven staan als ze 2 dagen staan. Ze hoeven s'avonds niet op te ruimen. Deuren gaan dicht, op slot? Ja, die hadden op slot. Beveiliging erop. Oh, je hebt ook echt wel beveiliging? Ja, de beheerder die is er helemaal op ingericht. Dus ja, dat is ook wel een fijn gevoel als kunstenaar. Misschien zeg je als eenvoudige, gewoon een hobbyist. Zeg van, mijn werk is niet veel waard, maar pas op. Pas op, voor die mensen wel, natuurlijk wel. Voor die mensen, en toch zeker het sieraad gebeuren. Maar niet alleen sieraden, mensen zijn gewoon zuinig op jullie kostbare kunstwerken. Ja, zonder en meer. Ik hoor schilderijen, fotografie, glas heb je het over gehad. Textielart, woodart, metaalart, kunst. Het gekste kan je niet noemen. Zijn er ook vernieuwingen? Zeg, god, dat had je 10 jaar geleden niet gezien. Nou, bijna niemand. Ja, 10 jaar geleden, Kloosterzanden is niet heilig. We staan niet alleen als kunst. Nee, oké. Maar ik kan me voorstellen, wat is nou een 3D-printer? Ja, die zijn er ook. Ik bedoel, dat zijn dingen die er zoveel jaar geleden eigenlijk niet zo waren. Dat is geweldig. Ja, die zijn er ook, die 3D-printers, ja. Hebben jullie een grens of hebben jullie een commissie die eerst zegt van nou,
dit Nee hoor, nee hoor. keuren we af. Nee, absoluut. We zijn niet zo Piet Leuter. Nee. Wat dat betreft, als je beginnende kunstenaar of kunstenares hebt, die heeft het nog niet zo precies. Maar dat ontdekken wij ook. Iemand die al 5, 6 jaar verder komt en die nog steeds bij ons exposeert, dan kan je gewoon de vooruitgang zien. Ja. Dat is Dus geweldig. eerst komen ze met een tafelkleedje en dan wordt het steeds mooier. Ja, dat is echt, dat is niet normaal. Je Eerst ziet komt- ze groeien. Ja, dat neem je mee. Ja, dat neem je mee. En wat is nou de gemiddelde... hebben jullie ook een leeftijd? Je zegt, oh ja, jongeren die wat doen. Of juist je zegt van, nou, Ja. onze oudste deelnemer is 100 bij wijze van spreken. Nou, je merkt wel dat de deelnemers wat ouder zijn als de gemiddelde leeftijd. Maar Daar hebben we misschien op een- tijd ervoor. op een gegeven moment ontdekken we toch weer een jonge aanwas. Ja. En we hebben natuurlijk op het begin hebben we ook goed getimmerd aan de kids art. Met medewerking van diverse dames op Kloosterzande, die op de scholen goed vertegenwoordigd was. Maar de corona was het weer eventjes weggeëpt. En dit jaar willen we de kids art weer eens Dat de proberen. kinderen ook Ja. hun eigen werk ook waarderen. Want Ja. als je natuurlijk het kunst durft te noemen... Ja, dat zeker. En die zullen er weer opstaan, hè, zulke mensen. Ja. Toch zeker die jongelui. En daar hopen wij een klein beetje op. En zoals iedere organisatie, je zit hier alleen, maar je trekt de kar vast niet alleen. Je hebt Nee, waarschijnlijk nee, een hele nee, groep nee. met vrijwilligers. Gelukkig wel, ja. We hebben natuurlijk, we zijn met 4 personen. Eigenlijk wil ik ook een klein oproepje doen om toch weer de zaak een beetje groter te maken. Dus wij hopen natuurlijk ook wel een beetje meer dat er weer eens nieuwe of enkele enthousiastelingen in onze regio onze club komt versterken. Ja, Ja. de deelnemersaantallen groeien. Ja. En dan is het ook fijn als er Ja. ondersteuning is. En we hebben natuurlijk een enorm goed draaiboek. We kiezen daar gewoon. Het is een stukje datum veranderd, het is een stukje tijd veranderd. Het is een Een goed locatie. draaiboek is natuurlijk voor Ja, heel veel heel organisaties belangrijk. heel belangrijk. Maar toch, wij merken wel eens dat mijn handjes tekort komen. Ja. Ja, maar behalve die 4 mensen die het Ja. organiseren, hebben jullie ook dus nog een groep die helpen met opbouwen. Ja, met... we hebben altijd nog 2 tot 3 personen die gelijk de kaart trekken. Onder andere de ondernemer van de hal zelf. Die steekt ook zijn handen uit de mouwen. Daar hebben we Nou, nog vind een- ik nog geen heel, voor 50 deelnemers vind ik dat nog geen grote groep. Je zegt, we zijn met z'n 4. En Nou, nog wij zijn op een gegeven moment zo op elkaar ingespeeld. We doen bijna alles met rollend materiaal. Oké. Dus wij brengen dat op locatie en daar bouwen we het op. Dus in principe valt het op het begin, was het wel eens peentjes zweten. Maar nou, met ons rollend materiaal, we mogen wat materiaal gebruiken van de Catharinakerk van Hengsdijk, de panelen en hun enorme mooie kar met luchtbanden. Dus, Oké, het gemak dient de mens. ja, dat is geweldig. Ja, zeker te weten. En oefening baart kunst. Ja, want we weten ongeveer hoe de zaak ingedeeld is. Er zit op een Excel-bestandje, zo delen we het in. Kennis veranderen, maar bijna altijd weer hetzelfde. Ja. Want moet een kunstenaar alles zelf meenemen? Ik hoorde net panelen. Stel je voor, ik zou heel mooi kunnen schilderen. En ja, dat moet wel ergens Nee hoor, de ophangen. kunstenaars hoeven de tafels en de panelen niet mee te nemen. Eén kunstgroep doet het wel, dus de fotografieclub, de Flair. Die hebben jullie eigen panelen. Oh, oké. Ja, dat zijn ook schitterende mooie panelen en die werken daar graag mee. Ja, Nou, die hebben een eigen wij gaan er ook niet materiaal. moeilijk in doen, dus dat is gewoon klaar, dat mag. Mensen mogen zich nog opgeven. Ja. Is niet beperkt tot Kloosterzande. Wanneer gaan die opbouwen? Want zaterdag, zondag is het dat weekend. Ja. Mogen kunstenaars dan bijvoorbeeld vrijdag al alles Nee, klaarzetten? vrijdagavond gaan wij de zaal, want de zaal is natuurlijk ook nog in gebruik met de scholen. Ja. Dus, en eventueel nog enkele sportclubs. Die maken daar, en dus vrijdagavond mogen wij er gebruik van maken. Wij starten meestal om 6 uur en om 9 uur staat alles opgebouwd. Zo Oh, dat is echt wel een strakke ja, organisatie. ja, wat dat betreft. En dan stoppen wij nog even voor pauze. Dat moet ook af en toe gebeuren natuurlijk. Een bakje koffie Ja, tussendoor. koffie, ja, dat zal wel koffie zijn. En dan, maar de kunstenaars zelf komen dan zaterdagmorgen vanaf 10 uur zijn ze welkom om hun kraam, hun aangewezen plaats in te richten. En vanaf wanneer kunt dan de bezoekers komen? 's middags Vanaf pas? 12 uur. Vanaf 12 uur. Vanaf 12 uur, ja. Vanaf 12 uur kunnen de bezoekers komen, ja. Ja. Ja, ik zou eigenlijk zeggen, ik zie hier, ik heb een spiekbriefje natuurlijk.
Makkelijk, hè? Zelfs chocolade tussen. Ja, dat is ongelooflijk. We hadden omdat Crea erbij gekomen is, hadden we op een gegeven moment in Kloosterzande een jonge dame die maakte bonbons. En dat waren Dat zijn natuurlijk ook wel... dat zijn complete kunstwerkjes. Kijk, en dat is echt dan creatief. kan je ook ieder jaar nieuwe kunst kopen. Ja, bijna wel. En opeten. En ze deelden ze ook met gemak uit. Niet die hele mooi, maar de tabletjes deelden ze uit. Dat is die smaak en dat is die smaak. Oh, geweldig. Ja, dat is echt geweldig. Ja. Dus ja, hierbij ook natuurlijk een oproep. Heeft u zelf nou ook een hobby? Noemt u zich geen kunstenaar, maar denkt u van... Ja, ik ben eigenlijk gewoon trots op wat ik Tuurlijk doe. wel, tuurlijk wel. Gewoon aanmelden. Hebben jullie een website of hoe Ja. maak je Er is een website, ja. reclame? Ja, nou, een website, wij maken voornamelijk reclame, ook via social media. Facebook, Tegenwoordig, ja. Facebook is natuurlijk een mooie maatstaf, klaar. Ja, Dat is, maar als mensen zich aan willen melden, hoe kunnen ze dat het beste doen? nou, we hebben ook een flyer. Er staat wel mijn adres ook op, mijn telefoonnummer en mijn e-mailadres. Maar we hebben ook een website. En de website gaan Ja. wij nu onder in beeld zetten. Dus bent u inderdaad, het kriebelt een beetje in uw buik dat u denkt van, ik wil eigenlijk dat toch ook wel eens laten zien. U hoeft zich geen kunstenaar te noemen, maar bent u creatief bezig en wilt u dat delen met een ander? Ga eens even naar die website en wie weet nieuwe deelnemers Nou, volgend jaar. Dat hopen wij wel natuurlijk. En zegt u van, ik laat het liever aan een ander over, geen probleem. 12 en 13 september in Kloosterzande, In de Hondenissenhal. in de Hondenissenhal. Nou, parkeerplaats is er ook vlakbij. Ja. Dus die kunst die u koopt kan gelijk mee naar huis of opgegeten worden, heb ik nu begrepen. Kan ook. Sharda, dankjewel dat je erover Prima. wilde vertellen. Oké. En heel veel plezier met ook de voorbereidingen. Prima, dankjewel.